Vanavond, Ine gaat naar het Natuurlijk Gezond Festival. Natalia duikt in de wereld van make-up en Brechtje neemt ons mee naar de poptempels van Noord-Limburg. We gaan dwars door Limburg. Iedere week bespreken we lifestyle en cultuur met onze experts. En vanavond zijn aangeschoven Brechtje, Ine en Natalia. Dames, goedenavond. Fijn dat jullie er zijn. Dank je. Ine, we starten met jou met een mooi, maar ook wel zwaar onderwerp. Want er komt een rouwcafé hier in de regio. Ja, dat klopt. Ik noemde het zelf ook een rouwcafé. Maar ik ben gaan kijken en ik heb me laten vertellen dat dat niet de juiste benaming is. Het is natuurlijk wel een café, daar kun je open naar toe. Hè? Iedereen is daar welkom. Dat is het huis voor troost en afscheid is dat ook. En dat is het idee. Ik denk dat we eerst even naar het filmpje kunnen kijken en dan kunnen we dan nog wat toelichting. Oké, ik ben heel benieuwd. We gaan kijken. Meine Augen für. Jullie hebben samen eigenlijk een min of meer een nieuw concept ontwikkeld. Kan ik daaruit concluderen dat er dus een andere behoefte is op de manier van afscheid nemen? Nou, het heeft er eigenlijk meer mee te maken. De manier van afscheid nemen zijn sowieso wisselend, maar de mensen komen uiteindelijk in een rouwproces terecht. Dan zijn wij buiten beeld. Na die week van afscheid nemen, dan komt de rouw en het gemis. Want dan in eerste instantie komen ze bij jou terecht, hè? Klopt dat? Dus het begint met een melding, dus het telefonisch bericht dat iemand is overleden. Dan hebben wij het erover, wat wilt u met de overleden, welke soort van opbaring wordt het? Wordt het een thuisopbaring of wordt het bij ons in het Huis van Troost en Afscheid? Of op een andere locatie, want alles is natuurlijk mogelijk. Dat is een optie. Dan gaan we het hebben we een gesprek. Dan gaan we het hebben over de overledene en alle formulieren worden ingevuld voor de akte van overlijden en alles wat nodig is. En alles wordt in gang gezet om de uitvaartdienst te kunnen laten plaatsvinden. En dat kan zijn op een horecagelegenheid of dat kan gewoon in de kerk. Of het is in het crematorium of op de natuurbegraafplaats of op een eigen locatie. Wat mensen willen. En kan dat in de toekomst ook hier? Nee, we hebben geen toestemming voor een afscheidsdienst hier. Dus daar moet ik de mensen in teleurstellen. Dit is echt bedoeld als een afscheidshuis waar de mensen afscheid nemen van de overledene, waar de kist nog open is. Rouwen is natuurlijk niet alleen in die periode dat de overledene nog hier aanwezig is, maar er komt nog een heel proces achteraan. En daar is een idee uit ontstaan. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ik heb Fien benaderd een paar weken geleden van zou het interessant zijn om de handen ineen te slaan en te kijken dat we mensen een plek kunnen aanbieden waar ze terecht kunnen inderdaad, ook na de uitvaart. Dat ze mensen samen kunnen komen, hun verhaal kunnen delen en echt een plek voor troost kunnen vinden. En Fien reageerde meteen heel enthousiast. Volgens mij zag ik 2 dagen later zaten we al te vergaderen en was het eigenlijk heel snel beklonken van nou, dat gaan we doen. Hebben we de open dag aan gekoppeld om het ook te kunnen presenteren. Dus we gaan vanaf woensdag 5 oktober, zet Fien haar ruimtestelten beschikbaar tussen 2 en 4 in de middag. Dus om de week is dat. En iedereen mag gewoon binnenkomen lopen. Je hoeft je niet aan te melden van tevoren. Het is gratis. Koffie en thee staan gewoon hier klaar voor iedereen. En ik ben dan altijd aanwezig vanaf 5 oktober tussen 2 en 4 om ook de mensen een stukje professionaliteit aan te kunnen bieden. Dat als iemand het toch echt heel moeilijk mee heeft met het verhaal wat hij deelt, dat er ook echt gedegen opvang is voor iemand op dat moment. En daar stelt Fien heel onbaatzuchtig haar ruimte voor beschikbaar voor de mensen dat ze hier binnen mogen komen lopen. Ja. En het is niet alleen voor als iemand verloren heeft, want rouw is veel breder dan dat. Dus ook bij anderen, ook als iemand zich eigenlijk alleen maar alleen voelt na een uitvaart of na wat dan ook, kom hierheen. Of een verlies van een baan of een huwelijk dat niet meer loopt, wat voor vorm van verlies of rouw het dan ook is. Hier is plek voor iedereen. We hebben natuurlijk nadat
een lichaam is gecremeerd of begraven, willen de mensen soms nog een andere herinnering. Nou ja, dat kan of in de vorm van een grote urn of kleine urn, of assieraden of ja, andere gedenksieraden. Er is veel meer mogelijk op dat gebied. En dat wilden we nu ook laten zien, dat dat allemaal nieuwe opties zijn. Ja, ik ben werkzaam bij Thanatopraxie. En wij doen eigenlijk de Thanatopraxie. Dat is eigenlijk de lichte balseming bij overledenen. We doen reconstructie van overledenen, buikpuncties, dus eigenlijk een beetje de complexe zorg. Ja, ik vergelijk het eigenlijk altijd het makkelijkste met een dialyse. Dat is voor de meeste mensen bekend. Dus aan de ene kant injecteren we vloeistof, aan de andere kant halen we bloed eruit. En zo spoelen we eigenlijk het lichaam van binnen ja, zo goed als schoon. Hè, dat er zo min mogelijk bacteriën achterblijven, waardoor iemand eigenlijk weer wat mooier wordt en iets langer opgewaard kan blijven. Want ik begrijp dat balsem een alternatief is voor koelen. Klopt? Ja. Ja, als je de balseming toepast, dan hoef je eigenlijk in 99% van de gevallen niet meer gekoeld te worden. Waardoor eigenlijk iemand ook wat minder koud aanvoelt. Ja, en iets meer aaibaar blijft, zeg maar, zoals ik dat altijd noem. Dus wat makkelijker vast te pakken is nog. Ja. Ik doe alles in epoxy, dat is een kunsthars, doe ik ingieten. En in dit geval heb ik hier rouwbloemen, haar, crematieas, vingerafdrukken. Dat soort dingen kan ik helemaal verwerken, eigenlijk vereeuwigen in de epoxy. En epoxy is een kunsthars en dat is vloeibaar als ik ermee ga werken. En dan na verloop van tijd gaat dat door een chemisch proces, wordt het hard en het uiterlijk als glas. Ja. Ja, wat voor mij heel bijzonder is mijn schoonvader. Die heb ik een foto bewerkt en in de hars verwerkt. En zijn persoonlijke daspeld zit erbij. Het was een paardenman, dus dat is een paardenbroche die daarbij zit. Dus dat is voor mij speciaal. En ik kan me voorstellen dat het voor andere mensen ook heel speciaal kan zijn als je iets op die manier kan maken. Ja. Dus als mensen nu kijken, en ze, ook al is het al langer geleden, kunnen ze Geen probleem. bij jou. Ja. En dan kun je in overleg met jou zelf het ontwerp en Ja. de grootte en de Ja. vorm. Ja, maar het hoeft niet groot te zijn, het kan ook klein zijn. Ja. Ja. Wat is het kleinste wat je gemaakt hebt? Het kleinste, ja, dat heb ik niet bij. Dat was een heel klein blokje, dat was voor een kleinkind met een heel klein assterretje erin van opa. Dat was het kleinste. Bewust klein om het steeds bij zich te hebben. Ja, ja, ja. Nou, wat een mooi initiatief in. Ja, geweldig. Het was echt heel mooi. De sfeer was goed. De inrichting was heel warm. Je voelde je echt welkom. Ja. En ja, dit waren dan een paar voorbeelden van wat je nog kunt doen als herdenking achteraf. Ja, er is gewoon zoveel meer mogelijk. En wat ik ook heel interessant vond, wat die Randy vertelde. Die was heel gepassioneerd over zijn vak, hè, van het balsemen. Zijn passie was dan ook, ik wil mensen waardig kunnen laten afscheid nemen van hun dierbaren. Want ze krijgen dus heel veel mensen die bijvoorbeeld met een ongeluk, die gewoon niet meer aantoonbaar zijn. En hij vindt dat een uitdaging om die mensen dan toch zo mooi te maken dat mensen daar naartoe kunnen om afscheid te nemen. Om ze nog echt nog te kunnen zien. En daar een goede herinneringen aan overhouden. Ja. Dat is echt heel mooi. Heel mooi. En je was hier tijdens de open dag. Ja. Kon iedereen daar zomaar naartoe? Jazeker. Het was een open dag, is overal bekendgemaakt. Ja. En wat Marjolein zei, het is nu om de 14 dagen, daar beginnen ze mee, ja, om woensdagmiddag. Kan iedereen daar echt zo binnenlopen. En dat vind ik ook fantastisch. Dat het gewoon laagdrempelig, voor iedereen toegankelijk. Als jij het gevoel hebt van, hé, ik ga daar naartoe, dan ben je gewoon van harte welkom. Nou, heel mooi. Ja. Mooi initiatief. Ja, prachtig. Ja. Nou, we gaan even over naar een wat luchtiger onderwerp, Brechtje. Ja. Want jij hebt weer nieuwe muziek voor ons meegenomen. Ja, Wat klopt. heb je voor ons? Niet zelf gemaakt, maar wel in Horsterbodem gekweekt. De jongens van de Anesthetics die hebben een nieuw album gemaakt. En dat is op een hele bijzondere manier tot stand gekomen. Want we hebben in 1 jaar tijd maar liefst 100 demo's geschreven. Dus dat zijn zeg maar 2 nummers per week zo'n beetje. In 1 jaar tijd? In 1 jaar tijd. En daar zijn nu 10 nummers uit overgebleven. En dat is nu het nieuwe album geworden.
Ja. Oké, en ik had begrepen dat zij ook een crowdfunding waren gestart. Ja, Hoe klopt. zit dat? Ja, het is natuurlijk, zoals iedereen weet, coronatijd geweest. Dus ja, inkomsten voor de band en optreden is natuurlijk heel lastig. En Ja. je kunt wel tot een bepaalde hoogte zoiets zelf ophoesten. Want ja, studiotijd en het uitbrengen van albums is gewoon een heel groot kostenplaatje. Dus hebben we een crowdfunding opgezet en gelukkig succesvol. Dus het album is er gekomen. Wauw. Ja, we gaan even kijken naar het... We gaan even luisteren en kijken. Ik ben benieuwd. Nou, dat klinkt lekker. Ja, zeker. Ze komen ook bekend voor. Waar zou ik ze van moeten kennen? Ja, ze zijn best wel bekend. Ze hebben ook in 2015 geloof ik meegedaan aan de wedstrijd Nu of Nooit. Toen hebben ze helaas net niet op Pinkpop mogen spelen, want dat is de... Dat was de hoofdprijs. Ja, dat is de hoofdprijs. Dus daar net naast gegrepen, maar hun spelen best wel toch al mooie optredens gehad. En natuurlijk zo'n wedstrijd zorgt ook wel voor bekendheid. En hun zijn echt wel heel experimenteel in hun muziek. Ik vind ook altijd een soort bijna hypnotiserend af en toe wat voor sferen hun in die muziek brengen. Zeg maar. Dat is niet standaard headbang muziek van kan en klaar, maar echt juist heel veel sfeer en heel veel beelden krijg ik erbij. Zeg maar. Dat is wel heel mooi. Ja. Ja. Lekker muziekje, Natalia? Ja, ik vind dat het wel een beetje terug gaat naar de jaren 90. Een beetje Moby, Radiohead. Zo, dat gevoel krijg ik erbij. Lekker, zo. Lekker sfeertje. Ja, goede automuziek. Ja. Ja, ik zou zeggen, luister. Goede automuziek, weet je. Als je kilometers rijdt, vind ik dat is wel lekker. Ja, het staat op Spotify, dus... we kunnen weer. Yes. Dan gaan we ze even allemaal opzoeken. Ja, lekker muziekje. Ja. Natalia, waar ik al de hele avond zit te popelen om jou te vragen. Jij gaat het hebben over permanente make-up. Ja. Dat is helemaal de trend van het moment. Ja. Ja, vertel, ik hang aan je lippen. Nou, ik wist in eerste instantie niet dat het trend is. Weet je, soms overkomen mij die dingen ook. Ja. En natuurlijk, ik zit heel erg in het leven van social media. En daar komen altijd hele mooie make-up filmpjes voorbij. Ja. Maar steeds meer komt er ook permanent make-up voorbij. En daar ook eens ingedoken van, waarom zou je dat doen? Hè? Want we kennen het wel vanuit mensen met bijvoorbeeld een ziekte of zo die dat dan opbrengen. Maar dan is het meer medisch gezien. Maar tegenwoordig is er dus echt de trend om dat ook echt als make-up te dragen. Ja. En waar moet ik aan denken dan? Wenkbrauwen? Nou, met name de wenkbrauw wordt dus heel veel gedaan. Wenkbrauwen, eyeliner, dus het lijntje rondom de ogen en de lippen. En met name, ik zie het heel erg terugkomen op het sportvlak. En ik keek eventjes zo, als je kijkt naar Olympische Spelen, zwemmen, de zwemmers eigenlijk. Ja, die komen dan opgemaakt uit water, denk je, hoe kan dat? Hoe kan dat? Nou, dat is dus die permanent make-up. Het zit er dus gewoon op, terwijl je aan het sporten bent. Ja. Ja. En het is blijvend, maar ook wel niet echt blijvend. Want je moet het wel bijhouden. Je moet het bijhouden. Je moet het wel bijwerken. Dus, Als je dan bijvoorbeeld je wenkbrauw, dat verandert natuurlijk heel vaak in hoe mensen hun wenkbrauwen dragen. Dan zijn hele grote wenkbrauwen populair en dan kleine wenkbrauwen. Ja, we hadden eerst allemaal van die hele dunne streepjes. Ja. En nu zie je allemaal van die dikke worstelwenkbrauwen. Dus ik heb dat ook even nagevraagd van iemand die dat dus vaker doet. Ik zeg, hoe zit dat nou? Nu heb je die borstelwenkbrauw. Maar ze zegt, het trekt eigenlijk best wel weg. Na een aantal jaar trekt het weg. En dan moet je er dus voor kiezen om het of bij te werken of je laat het eigenlijk verder weg groeien. Of je maakt een nieuw model. Je maakt er een andere vorm van. Dus het is wel een soort van tatoeage, omdat het permanent is. Maar het is niet zoals we de tatoeages op armen en benen kennen die bij je blijven de rest van je leven. Ja, toch wel interessant. Want het scheelt je misschien wel weer een kwartiertje langer uitslapen 's morgens. Ja, het scheelt je wel. Nou ja, ik heb het dus zelf ook laten doen. Ik heb mijn lippen laten doen, maar dan wel met de reden omdat ik heb een litteken boven mijn lippen. En dat zag je in de winter altijd heel erg. En met lippenstift opbrengen was dat heel lastig. Ja.
Dus nu heb ik dit ook laten doen. En ik heb altijd een beetje kleur en het litteken zie je daardoor niet meer zo. Ja. Dus het heeft wel wat handigheidjes. Het heeft voordelen. Zeker wat handigheid. Nou, ik vind het heel interessant. Ik kom er zo meteen weer even bij op terug. Kom er maar eens op terug. Maar ik ga eerst even naar u, want jij was bij het Natuurlijk Gezond Festival geweest in Grashoek. Yes. Ja, hoe was dat? Heerlijk. Alleen de locatie al, om daar bij de Zevende Hemel, dat is een tegenpluktuin. Oh ja, dat ken ik. Prachtig. Ja. Als je daar bent, dan komt er een bepaalde rust over je heen. Dat is allemaal groen, dat is kleurrijk. Je drinkt daar buiten je koffie en je theetje met zelfgemaakte gebak en salades. En daar had Stichting Natuurlijk Gezond Limburg, Noord-Limburg moet ik zeggen, had daar een festival. En Stichting Natuurlijk Gezond Noord-Limburg heeft als doel om de complementaire zorg, om het zo netjes te zeggen, en welzijn naar buiten te brengen. Sowieso om partners die dat werk doen, de therapeuten met elkaar te laten kennismaken, maar ook natuurlijk naar buiten toe meer bekendheid te geven. Ja. En het festival zelf is natuurlijk een uiting om het grote publiek te laten kennismaken met wat wij wel niet allemaal hebben hier in Noord-Limburg. En dat is echt heel erg veel. Nou, ik vind het heel interessant. We gaan even kijken naar de beelden daarvan. We staan hier op het Natuurlijk Gezond Festival, wat voor de 4e keer georganiseerd wordt door Stichting Natuurlijk Gezond Noord-Limburg. We zijn bij In de Zevende Hemel in Grashoek en we staan bij een aantal mensen die het georganiseerd hebben. We gaan eventjes naar Nart. Kun jij iets vertellen over het Natuurlijk Gezond Festival? Ja, het Natuurlijk Gezond Festival is eigenlijk ontstaan doordat we graag naar buiten willen treden met onze leden, zeg maar, en willen kunnen laten zien in de buitenwereld van wat doen we allemaal en een beetje ruiken en proeven en misschien ook nog voelen. En dat zijn we dus begonnen de 4 jaar, of ja, de 4e keer is dat nu in Broekhuizen begonnen. En dat is heel goed geslaagd en daarom zijn we dat ieder jaar maar weer om het oppakken. En dit jaar zijn we weer goed geslaagd. We hebben heel veel deelnemers, ruim 45 deelnemers zijn er nu. En iedereen laat zien wat hij doet in zijn praktijk of in zijn omgeving. Kun jij vertellen wie hier allemaal staan? Wat kunnen de mensen hier verwachten? Nou, dat is heel gevarieerd. Het is van voetreflex tot bachbloesems tot dierencoachings. Vrouwen, de vrouw van de roos. Ik weet niet, het is echt 45 verschillende, allerlei categorieën. Dus het is echt een festival van feest en van vrolijkheid en kleurtjes. Ik kan alleen maar zeggen, wauw, zo gaaf wat hier gebeurt. Dus de verbinding met elkaar, onder elkaar, collega's die samen gaan werken, niet bang zijn om hun eigen boterham te verliezen, maar gewoon samenwerken. Daar gaat het om. Dus dat is eigenlijk in het kort. Marie Zee, jij bent ook al heel lang bij de stichting. Kun jij iets vertellen over de stichting, wat met name de doelen zijn van de stichting? Nou, het werd al benoemd door Nart dat wij een platform zijn, zeg maar, voor alle therapeuten die werken met mensen en dieren in de complementaire zorg. En dat is een hoofdstuk wat heel veel mensen niet kennen. Ze kennen vooral de reguliere zorg. En juist het complementaire, het onbekende, willen we eigenlijk gaan presenteren naar de mensen. Omdat dat ook een hele positieve bijdrage is voor positieve gezondheid en vitale gezondheid. Wij zijn ook heel druk bezig met gemeentes aan het praten, met de reguliere zorg. Zij weten het ook steeds beter te vinden om een soort samenwerking met ons aan te gaan. Nou, dat was weer een dag vol inspiratie en nieuwe ideeën. Brechtje, het nieuwe theaterseizoen is ook weer gestart, over een nieuwe inspiratie gesproken. Zo ook in Horst. Ja. Wat is er te zien? Heel veel. Dit is eigenlijk ik geloof het eerste seizoen dat het echt helemaal volledig hopelijk kan gaan draaien. Ja. En het staat ook meteen helemaal volgepland met heel veel muziek, maar ook cabaret en ook films die je kunt bekijken in de theaterzaal in het Gasthuis. Dus los van alle activiteiten die al in het Gasthuis gebeuren, kun je er ook echt als bezoeker naartoe. Muzikanten als Frans Pollux, Nienke Wijnhoven, die komen daar allemaal. En ook voor cabaret Nienke Plas is geweest en Steven Kazan en allemaal dat soort namen. Dus ook best wel namen die je ook echt wel in de grotere theaters altijd al
kon bekijken, kun je nu gewoon in Horst gaan bekijken. En je hebt toch wat beelden voor ons meegenomen. Wat heb je meegenomen? Marion Steeste heeft het theaterseizoen geopend. Zij is een zangeres uit Amerika. Ze schrijft dialectmuziek. En eigenlijk heel erg vanuit het hart en vanuit het gevoel. En ook, dat hoor je ook heel erg terug in haar album, De Nachtvogel. Het raakt heel erg een gevoelige snaar. En ook met strijkers en ook weer heel sfeervolle muziek in het dialect. En zij mocht het theaterseizoen openen in het Gasthuis. Dus dat was wel heel bijzonder. Nou, we gaan even kijken. Stille vlinder, oh je moet. Stille vlinder, vlieg maar. Stille vlinder, oh je moet. Stille vlinder. Nou, mooi sfeervol muziekje. Ja, zeker. Heerlijk zen van, niet Natalia? Heerlijk. Ja. Maar ik ga toch weer even terugkomen bij jou. Want ik blijf kriebelen. Ik blijf kriebelen. Ik wil er toch meer over weten. Want permanent make-up is zelfs zo trending dat er hele kampioenschappen georganiseerd worden. Zo was dit jaar, ik moet even kijken, World Universal League of Permanent Make-up vond plaats in Nederland. Ja. En de finale was in Den Haag. Ja. En jij was er natuurlijk bij. Nou ja, ik had het geluk dat ik erbij mocht zijn. Ja. Want dat is dus, ik heb me laten vertellen dat het dus jaarlijks is. Dus die wereldkampioenschappen zijn jaarlijks in een ander land. Dit jaar dus inderdaad in Nederland. En daar waren vorige week dus de finales. En een van die 19 finalisten was Jovita uit Grashoek. Nee. Ja. En nou ja, wie heeft onder andere bij Jovita onder de naald gelegen, om zo te zeggen? Ja. Dat is Fee Bolleboom van Love Island. Love Island, ja. Dus, die kennen we natuurlijk allemaal. Die kennen we. Ja. Dus nou ja, de vrouw achter de wenkbrauwen van Fee, dat is dus Jovita. Ja, nou, mijn man is fan van Fee, dus... dat is. Maar zij heeft dus... Haar wenkbrauwen zijn gedaan door Jovita. Ja. En klaarblijkelijk is ze wel, ik mag zeggen, een ster in wording. Als je al sterren onder je naald hebt liggen. En zij stond vorige week dus in de finale van de wereldkampioenschappen PMU. En dan niet alleen met de wenkbrauwen, maar ook met de lippen was ze finalist. En ik was erbij, dus ik zou zeggen, laten we gaan kijken. Ik ben heel benieuwd. Ja. Nou, off I go. Ik stap zo in de auto onderweg naar Den Haag, naar Jovita die in de finale staat van het wereldkampioenschap Permanent Make-up. En ik ga jullie meenemen op mijn tocht. Zoals je ziet ben ik helemaal only lonely, dus zonder cameraman. Dus we doen alles zelf, maar dat maakt het wel extra leuk. Nou, je moet er wat voor over hebben, maar na een aardig ritje zijn we aangekomen in Den Haag. En ik sta hier in het operagebouw voor de Wulop. Zometeen ga ik Jovita ontmoeten. En ik ben super benieuwd natuurlijk hoe het vandaag gegaan is. Ik zit hier met Jovita en ik heb haar van de wedstrijdvloer geplukt. Ze heeft net hier meegedaan bij de Wulop in Den Haag. En we zijn in het operagebouw. En ze heeft meegedaan voor de kampioenschappen. Nederlandse, wereldkampioenschappen zelf. Ja, halve wereldkampioenschappen. En je hebt meegedaan voor wenkbrauwen? Ja, boederbrows, wenkbrauwen en lippen. En hoe is het gegaan? Hoe was de wedstrijd? Ja, het was heel goed, heel spannend, heel veel mensen hebben gedaan. Zo zullen we zien. Over een paar uurtjes krijgen wij uitslag. Dus we hebben vanavond nog een gala-diner? Ja. Dus tijdens het gala-diner is de uitslag? Ja, klopt. Hoe vond je het om mee te doen? Ja, spannend. Het was de eerste keer voor mij. Ik vind het wel spannend allemaal. En zoveel mensen, echt super top artiesten. Ja. Hey, en super veel deelnemers. Ik zie echt zoveel meiden en ik zag ook mannen meedoen. Ja, ook mannen, maar ook meiden van de Oekraïne, van Polen en echt van heel wereld. Russisch meisje hoorde ik? Ja, ook. Ja. Echt, ze zijn van ver hè? Ja. Ja, echt leuk.
Ja, helaas mocht ik niet alles filmen, want ja, het is natuurlijk wedstrijd. Dus gaan we dadelijk nog de modellen zien of niet meer? Nee, alleen op de foto. Misschien. Op de foto, oké. De eerste 3 mensen. Oh, die zien we op de foto. Oh, wel heel erg leuk. Nou, dan gaan we zo even een rondje doen en dan komen we dadelijk, zien we het bij het gala-diner wie gaat winnen, toch? Ja. Spannend! Tijdens de Wulp kunnen de PMU-artiesten zich inschrijven voor verschillende onderdelen. Van microblading tot eyebrow shading, eyeliner shading of hairstroke. Zo zie je ook maar, er zijn verschillende prijzen te winnen. Vooral het leren van elkaar is erg belangrijk. Na de wedstrijd en tussen de rondes in zijn er verschillende PMU-masters die laten zien hoe zij hun werk verrichten. Ter plaatse kun je dan ook vragen stellen, zodat je ook ziet hoe anderen het doen en hoe ze het in andere landen doen. Hier zie je bijvoorbeeld hoe de lippen gezet worden. Er zijn verschillende manieren om dat te doen. En uiteraard wordt er ook uitgelegd hoe je de wenkbrauw van tevoren tekent. Nou, Jovita heeft mij dus zover dat ik zelf het apparaat in mijn handen heb. Dus we gaan eens kijken wat ik ervan mag. Ik heb een heel slecht gevoel. Iets meer flex heeft. Een nieuwe permanent artiest bij Trent. Ik zie het bijna altijd. Ja, bijna nooit 2 keer. Ook nee, nooit. Nee, is het perfect. Ik zie zelfs van sommige. Ik ben zelf. Ik heb dus ik zit zo En proberen naar jou toe. Zo. Ja. En nou hebben we veel vaker. Alleen recht. Ja, recht houden. Ja. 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 En dan naar mij toe. Ja. Heeft succes zo meteen, hè? Ja. Heel zacht. Wulp kent een onafhankelijke jury. De jury vindt vooral belangrijk dat er een positieve sfeer komt waarbij gezelligheid aan elkaar helpen en van elkaar leren in hun vader staat. Elke deelnemer ontvangt die pakketten, jongens, echt nogmaals. Dank jullie wel. Leert met een leerzaam en fijne ervaring huiswerk. Ik ben trots. Hier worden de prijzen dan ook uitgereikt. Nou, dat moet een gave avond zijn geweest. Fantastisch. Ja. Ja. Iets voor jou? Permanent make-up? Jazeker, ik heb het zelf ook gedaan. Ja? Oh, ook al jaren geleden. Ook inderdaad, wat je zegt, zo'n lijntje rondom de ogen. Ja. Inderdaad, vanuit het sporten bekeken. Elke keer, ik had het gevoel dat alles wat hier ging hangen, dat is ook. Ja. En het werkt echt. Dus ik ben aan het overwegen om het weer te laten zetten. Want jij vroeg al, hoe lang blijft dit zitten? Ja. Het gaat, een jaar of 3 zit het wel. Maar daarna, dan moet je toch weer bij gaan kleuren met je eigen penseeltje. Dus ik vind het echt een uitkomst. Ja, nou, heel interessant, heel boeiend. We gaan even door naar het korte nieuws van vanavond. In, jij hebt nog iets te vertellen over een sportief hardloop-evenement in Kessel. Jazeker, sterker, ik heb er nog 2. We gaan hardlopen en dat is natuurlijk een heel gezonde sport. Ja. De meeste mensen weten wel dat ik daar fan van ben. We hebben 2 leuke evenementen. Het eerste is 9 oktober. Rondje Koeberg, dat is iedere tweede zondag van de maand. Daar kun je altijd al hardlopen, wandelen en fietsen. Daar gaan wij iedere oktobermaand hebben we daar een trailrun. En een trailrun moet je zeggen, zoals je hier op de foto ziet, lekker door de bossen, door de smalle paadjes. Niet zozeer de platgetreden paden, maar echt een heel leuk parcours met die diverse afstanden. Leuk. En dan hebben we 16 oktober op zondagmorgen een hardloopwedstrijd, we noemen dat een wegwedstrijd in Kessel. Ja. Door het pittoreske dorpje in de ochtenduren. En dat is voor jong en oud, iedereen kan meedoen. Ja. En daar is het thema ook, meedoen is belangrijker dan winnen. Ja, ik hoorde dat zelfs kindjes zich daar kunnen inschrijven. Jazeker. Ja, leuk. Ja, mijn zoon kwam toevallig vandaag van de week thuis met een flyer. En hij zei, mama, hier wil ik aan mee gaan doen. Ja, dat moet dus dan moeten we gaan trainen. Als je hele kleine kinderen hebt, de bambineloop, mag je ook als ouder meelopen aan het handje. Want dat is voor die kindjes wel heel erg spannend. Ja, natuurlijk. En dan heb je nog een 1000 meter, een 2500 meter. En voor de volwassenen 5000 en 10.000 meter.
Dus ik zou zeggen, wij kunnen als team toch ook meedoen. Ja, doen we wel estafette. Estafette, ja. Nou, dan moeten we snel gaan trainen, denk ik. Zo. Brechtje, jij hebt ook nog een tip. Door de hele regio Noord-Limburg zijn er verschillende verborgen poptempels te vinden. Ja. En jij kunt ons vertellen hoe wij die kunnen vinden. Ja, er zijn overal in Noord-Limburg, als je inderdaad goed kijkt, QR-codes te vinden bij plekken waar muzikale of culturele evenementen hebben plaatsgevonden. Dat is eigenlijk een initiatief van Cultuurregio Noord, van de Proeftuin Popmuziek, zeg maar. Dat is een overkoepelende organisatie voor iedereen, eigenlijk alle organisaties van Noord-Limburg die iets willen organiseren en doen voor muziek. En zij wilden eigenlijk bekendmaken van waar gebeurt nu eigenlijk iets. En dus ook op de site van die popsport of Proeftuin Popmuziek, daar is dat ook te vinden waar allemaal die plakkaten hangen. Maar dat is natuurlijk veel leuker om gewoon rond te lopen in je dorp en dan zie je opeens zo'n QR-code en dan sta je voor het huis van een bekende artiest. Ja. Of, meer echt waar wel echt ook inderdaad dingen plaatsvinden qua muziek. Oké. En hoe herken ik ze dan? Is het alleen een paaltje met een QR-code? Ja, dat is best een plakkaat, zeg maar. Zo, dus die zie je wel op de gevel. Op het gasthuis hangt er bijvoorbeeld ook één. En dan kun je die scannen en dan krijg je meer informatie over wat daar te doen is en wat daar geweest is. En, wat leuk. Zo word je een beetje wijzer in je eigen regio. Ja, heel leuk. Ja. Nou, vindt u dit nou ook interessant? Dan kunt u kijken op de site van Omroep PNM. Dat is omroeppnm.nl. En dan vindt u nog meer informatie, ook over alle andere items van vanavond. Want dames, we zijn er alweer doorheen voor vanavond. We gingen weer dwars door Limburg. Dank jullie wel voor jullie bijdrage. Het was weer gezellig met jullie. Heeft u nu nog een tip voor de redactie? Mail ons dan en dat kan naar dwarsdoorlimburg@omroeppnm.nl. Tot volgende week!